We gaan het allemaal beleven en misschien dat er ook nog een oranje poging wordt ondernomen om hier de wereldtitel te pakken. Dat zou helemaal gek worden. Wat zit er nog in de tank van Lars Boom? Wat zit er nog in de tank van Robert Geesing? Wat zit er nog in de tank van Nicky Terpstra? Nibali is right in there as well. Very good on the climb. Could do something on the cover. So all of the heads of state are right there. Now you can see the Australian rider might be his last effort of the day right there. Just trying to keep it fast. Trying to keep everybody at bay. Getting them into position. The Belgians move up. The Italians are forming a block. The Spanish trying to punch their way out to the right to get a better position. We are going to the Bemmelum curve. En we hebben natuurlijk ook nog John Degenkolb, de man uit Duitsland, die goed kan finishen. En we hebben nog maar 10 kilometer te rijden. Only 10k to do. 6 miles for the English people. Oh, 6 miles. The same distance, I believe. Those are English kilometers. Okay. We are going to do it with Simon Clark, de winnaar op de mountain classification in de Tour of Spain. En dan gaan we natuurlijk met die mannen naar voren. En Robert Geesing zit aan het staartje van die eerste groep. De eerste groep is niet zo groot meer. De eerste groep bestaat alleen maar uit glasbakken. En we zien bijvoorbeeld rijden onder het nummer 87, John Degenkolb. Yeah, Degenkolb is going to be very important for Germany. They've been very good all day long, staying out of any of the real big breakaways. They've been